Ik ben José van Zutphen, de rapgranny van Rotterdam. En andere plaatsen ook nog. Ik laat geen rap horen, maar een spoken word. De samenleving wringt zich in allerlei bochten. Er wordt gevochten op verschillende fronten voor het eigen hachie. Een lachie kan er niet meer vanaf. Velen zijn de klos in een maatschappelijke chaos. Neem nu het politieke leven. Je zou ze geen stuiven meer geven. Zij slaan munt uit eens een vertrouwen, een nieuw geluid, een douwen, een nieuw normaal, een andere taal. Koppen vallen, koppen rollen, hollen elkaar voorbij en weer is er een nieuwe partij. Idealen hangen als losse draadjes aan elkaar en wij moeten geloven in wat zij ons beloven. Dan op een heel ander gebied weet je ook niet wat je hoort of ziet. Social media wereldwijd is er niet meer weg te denken, feit. In de digitale waan van de dag, ook daar altijd die vraag, die grote plaag, wat je wel niet serieus nemen mag. Nepnieuws, een leugen of toch de waarheid claimen of maar vlug digitaal de benen nemen. En zo is er in deze wanordelijke bende een behoefte aan een duiden. Een klok willen luiden via grafieken en tabellen die ons vertellen hoe het te stellen is met. Harde cijfers tonen, wordt het inleveren of belonen. Getallen die stijgen of dalen en slagen en falen de overheid door partijen, kan het wel, kan het niet leiden. Opiniepeilers, getallenkwijlers, gevangen in statistieken. Het alombekende meten is weten en mee zitten of erin gezeten. Verloren of kunnen scoren, niet of wel laten zien of horen. En ja, wie gaat er dan van wat beslissen, zich vergewissen van wat wel en van wat niet? Wie gaat er van laf naar lef met het besef niet meer te zwichten voor, maar de chaos wat te verlichten door? Dank jullie wel.